In de Meitiedszwalkers zwalkje wij in 6 afleveringen door de Frieske Meitiedsnatuur. En dat doen we net alleenig, maar met beheerders en orenmeesten die het hadden thuis vielen in die natuur. Welkom bij een nieuwe serie Meitiedszwalkers. En we beginnen met de Frieske Marren. Een heel groot gebied. Maar we concentreren ons eens deze betieren Meitied op dit gebied, de Marswal, en op de Blauwgijzen. En daar beginnen wij. En op de Blauwgijzen, daar tilt het op van de Grijdevoels. Een ontzettend roezige dag uitkezen, Henk-Jan, om de geniertje van de natuur hier. Die Grijdevoels, hadden je dan nog last van die hurrewien en toch redelijk koude waar? Nee, ik hoor ze hier achter de grutto's al roepen en ik zag daar al de nodige tureluurs zitten en hierboven zit een veldleeuwerik, dus daar hebben ze echt geen probleem bij. Ik denk dat het ook wel een beetje bij de tijd van het jaar hoort. Ik bedoel, het is nog niet voor iedere vogelsoort het summum, maar wel voor de weidevogels. Nou, dit gebied, we zijn hier bij de Blauwgijzen. En die namen, die zuidelen iets over wat het is of wie. Hoksoorten van landschap staan we hierbij. Nou, het is eigenlijk de Blauwgijzen, een oude Friese naam voor blauwgraslanden. En wat hier ligt, nou dat is ongeveer een 80 hectare. Dat lag vroeger over heel Friesland, het lage midden van Friesland. Tussen Lemmer en Drachten, ja, dat zat vol met deze gebieden, met blauwgraslanden, met zeg maar de goede plantensoorten waar wij als boswachters vrolijk van worden. Maar ook heel veel weidevogels. Dus, en hier zit eigenlijk nog een soort van relict, wat het vroeger was. Dat is hier nog een heel klein beetje te zien. Maar ook dat, qua plantengroei is het al totaal veranderd in de loop van de jaren. Wat voor functie had dit gebied nou nog voor Grijdevoels? Dat valt mij op. Ze steken hier ook wel het gebied oor, naar de orenkant. Ja, klopt. Zit daar nou ik? Ja, daar vliegen ze ook. Nou, het is leuk om te zien dat de grutters van de ene kant naar de andere kant vliegen. De natte kant, de blauwgijzenkant voor zeg maar de vlookreefjes. En de droge, wat drogere boerenlandkant voor de echte wormen. En het is grappig om te zien dat ze echt letterlijk hier overvliegen. En de ene keer daar voedsel zoeken voor de wormen. En aan de andere kant, aan de blauwgijzenkant, gaan kijken of er van die hele kleine vlookreefjes in de bodem zitten. En dat maakt de maaltijd voor dit soort grutto's natuurlijk wel gevarieerder. We hebben het wel over Grijdevoels, maar eens best toch wel een man die het heel gek is op planten, ja. Flora. Als het hier om die oude blauwgijsvegetage is, er nog wat iets van waarom te vinden op het aardgebied in rennen? Nou, ik denk sowieso wel de blauwe zegger. Komt nu al wel weer tevoorschijn. Spaanse ruiter, dat is nog wat te vroeg. Maar wat ik al zei, die dotterbloem, die is er zeker. En die staat nu ook al volop te bloeien. Maar die echte blauwgraslandsoorten, die moet je eigenlijk wel met een loepje die zoeken op dit moment. Nou, we zien je. Oké. Dan kun je wel zien dat je hier toch wel in een soort van blauwachtige gloed loopt. En dat is nou de kleur van het blauwgrasland. Heel pril nog, want het is nog maar april. Oh, kijk, hier. Jij ziet, kijk, daar zijn de eerste bloeisels van de blauwe zegger. Je moet er wel een beetje voor op de grond, maar hier komen zeg maar de eerste bloemen zeg ik maar in. Dat groeit uit tot een urntje met allerlei van die kleine zaaddoosjes. Maar hier, als je goed kijkt, hier in die vegetatie zit heel veel aan blauwe zegger. Maar hier hebben we er ook eentje. Dit is grote wederik. Eigenlijk in de 50 jaren en ook 70 jaar is het best wel verdroogd geweest. En dan zie je dat zo'n veenbodem gaat veraarden. Dus in feite gaat het de bodem afbreken. Het plantmateriaal komt voedingsstoffen vrij en daar reageert deze grote wederik op. Ja, het is eigenlijk een teken dat het qua kwaliteit achteruit gaat.
Nou, ik ben Wouter van Steeland. Ik kom uit Vlaanderen. En ik ben bioloog, ecoloog. En sinds wat minder dan een jaar woon ik nu op deze schitterende plek hier bij het Sneekermeer. En ik ben hierheen gekomen naar Friesland, eigenlijk omdat ik gevraagd ben door Teune Spiersma van de Universiteit Groningen. Om het team te komen versterken, zeg maar. En met name in het zenderonderzoek. Dus ik hou me heel veel bezig met het analyseren van grote hoeveelheden gegevens van lepelaars en grutto's. Die met GPS-zendertjes de wereld rondvliegen en van alles meemaken. En daar probeer ik mooie verhalen van te maken. Ja, kijk, je kan verschrikkelijk veel uit leren uit die gegevens. Maar je wordt uiteindelijk ook geen bioloog om alleen maar achter je computer te zitten en data uit te werken. Het is voor mezelf ook gewoon heel belangrijk om dicht bij de vogels te zijn en te leven. Ik merk dat ik daar heel veel plezier uit haal. En dan, ja, als je dit soort plek hebt, dan komt dat helemaal goed. Er is hier een heel mooie plek vlakbij de Blauwgerze. De Akmarijpster blauwgraslanden, om het in mooi Nederlands te zeggen. En dat is echt een weidevogelwalhalla van je welste. Dus ik zit al snel 3-4 keer per week probeer ik daar langs te gaan. En om een beetje de vinger aan de pols te houden van wat er beweegt, welke nieuwe vogels er aankomen in het voorjaar, wat ze doen. En daar hou ik van en daar blijf ik lekker mee bezig. De polsslag van het voorjaar. De polsslag van het voorjaar, zo is dat. Nou, dit soort plekjes die staan bij mij heel hoog in de ranking. Het Friese landschap in het algemeen, zelfs al ben ik hier niet opgegroeid, dan nog zie ik als ecoloog wel dat het toch een beetje mismeesterd is, heel intensief beheerd wordt. Je ziet het hier ook achter mij. Het vreemde van deze plek is dat het water hier eigenlijk hoger ligt dan het land. Dit was vroeger de laagst gelegen plek, waardoor dat het heel vochtig was en dat je die blauwgraslanden hier kreeg. En de landerijen achter ons, die worden gewoon intensiever beheerd, zeg maar. En daar zie je dus dat die op een paar decennium tijd is dat land gewoon lager komen te liggen dan de blauwgerze zelf. Dus ik zit eigenlijk met mijn rug toe naar de wereld zoals ik die liever niet te veel zie. En ik kijk uit op een landschap waar ik al heel snel van ben gaan houden eigenlijk. Het is een beetje een escapisme misschien, maar goed. Henk-Jan, hier aan de rechterkant, IJs en orde werd ik boetloon van het Tjoekermaar. Ik zeg geel, ik zeg donkergroen, lichtgroen. Waar ben wij eigenlijk hier? Nou, je zit hier eigenlijk aan de rand van het Tjeukenmeer. En dat Tjeukenmeer heeft natuurlijk een stuk landzijde voordat de dijk zeg maar begint. En dat is nog een oud stukje, ja, zoals we het hier vroeger boetenland noemen, hè, het echte oevergrasland. En die kleurschakeringen zie je, als ik er even snel met een oog naar kijk, zie je hoge delen, je ziet lage delen. Dat lichtgroen is bijvoorbeeld een laagte in zo'n landschap. Je ziet de gele dottenbloemen, zie je er tussenuit pieken. En wat donkergroene, dat zijn de wat hogere delen. En zo zit dat landschapje eigenlijk als een soort miniatuur Madurodam zeg maar in elkaar. Je hebt hoge delen, je hebt lage delen, je hebt overgangen ertussen. Dus al die gradiënten, zoals we dat noemen, dat biedt eigenlijk heel veel plek aan allerlei planten en dieren. Nou, heb je ja, ik zat al even te zoeken, want we lopen hier langs de slootkant. En ik verwacht hier krabbenscheer, maar ik geloof dat ik het daarin zie. En het is nog vroeg in het jaar hoor, dus ik moet echt... Ja, daar is hij. Oh ja, dat is wat... Kijk. Het lijkt wel een cannabisplant van boven. Moet je kijken wat hij allemaal omhoog haalt. Nou ja, dit is eigenlijk een beetje de trots van Friesland. Ja, dat vind ik wel. Zo'n krabbenscheer met de groene glazenmaker. Hè. Ik bedoel, dat is echt zo'n soort die in de Friese sloot dan toch wel veel voorkomt. Ja, een libelle, die het is in Nederland. Ja, klopt. Of hij hier voorkomt, dat weet ik niet. Maar de krabbenscheer hebben we wel. En dat is natuurlijk wel een mooie voor dit gebied.
En dat wie de meitijd zwalker van deze week. Takom wieken zwalk je wing de Lende Vallei.